staat dat deze auto weer terug gaat naar waar die vandaan gekomen is. Precies 25 jaar geleden. En dat is bij de garage Mulder in Balk. Dus ja, en dan bijna 600.000 kilometer op te tellen. Dat vind ik toch wel heel bijzonder. En nou lever je hem daarin? Ik lever hem in. Ik ruil hem in. Ik heb een nieuwe, tussen aanhalingstekens, tweedehands auto gekocht. En die ga ik dan zo meteen ophalen. Dus het is een trieste dag voor jou? Ja, eigenlijk wel. Ik heb toch 13 jaar... Oh. Ik wil helemaal dood dicht. Dus het is een trieste dag voor jou? Ja, ik heb toch 13 jaar met deze auto rondgereden. En toch heel wat mee beleefd. Ook heel wat keren op en neer van Zuid-Frankrijk naar Nederland. Toen wij daar tijdelijk woonden. Ja, dan is het toch echt je makker, maatje, metgezel geworden. En hoe zit het met de hangende koe? Die hangt hier aan mijn spiegel. Dat is mijn lichtalarm. Want ik heb natuurlijk geen piep als ik uitstap. Als ik mijn licht aandoe, dan haal ik hem eraf. Ik leg hem op mijn schoot. En op het moment dat ik uit de auto stap, dan valt hij of op de grond. Of ik denk, oh ja, dat is waar, mijn koe. Nou, dan doe ik mijn lampen weer uit. En ik hang hem weer aan de spiegel. En dat werkt perfect. Dat weet. Dat was het. Kijk. Mijn hangende koe. Einde van het tijdperk. Bijpassend waarde bij. Exact. Natuur huilt. Nee hoor. Daar staat de opvolger. Zou die exhaust dan mooi kennen? Nou, ik denk het niet. Ik denk het niet. Elektronica houdt het niet zo erg lang uit. Nee. Maar hij heeft zijn best gedaan. Dit is mijn droom. En die heb ik als schooljonkje zijnde altijd in al hand. Want toen leek het mij mooi om een eigen museum te hebben. Nou, en zoals het nou leek dan leek het dat te komen. Dus u het speel voor de koor? Ja, het spel is klaar voor de opening. Nog even straks de laatste dingetjes aan de kant zetten. En misschien nog even met een stofdoekje over het porselein. Maar daarvan moet ik een beetje stof oplezen, lijkt het dat ik wat ouder. Ja, ja. Zat wanden. En nou ben je dus museumdirecteur. En nu ben ik museumdirecteur zonder een hoog salaris. Maar hoe viel dat? Nou, wel mooi. Wel mooi. Tja, en let samen zeggen, het jouwt ik een voldoening dat je je spul alle bewaren. Nou, als het in een hak alle erop stapelen, staat bolderwijn nutten en er en daar in een hak. En daar lekt het een beetje los en daar lekt het wat los. En je kan nou weer genieten van het oude. Zoals het dus is. En het mooie vind ik ervan dat je alles bewaar je. Dat het niet verlengend is. Dat het ijzer niet in de smeltkroezen van de hoogovens te landen komt is. Eerst op een oud ijzer, auto, karren. Nee, dit is allemaal mooi bewaren. Dit is eervol. Het materiaal waar het zwet aanwezig heeft. En waar de verouders zo'n worken hebben. Dus je herinner je Grutsk om? Nee, niet Grutsk. Niet Grutsk. Nee. Nee? Nou, had ik me naar een museum hier, dan ben ik wel Grutsk.
Nee, ik wil dat niet als grutsk bezien. Je moet het ook weer zo bezien dat je het spul van je voorouders bewaren moet. En dat die daar ik altijd zinnig geweest ben. En mijn huid en hem altijd zinnig geweest. Hebben nooit wat verdiend. En ja, dat toch koort ik. En ik bedoelde maar zo, de ruimte op een plaats weer. Dus als ik geen ruimte heb en mijn ouders zien dat niet dient, dan jaar ik hun niet de grutskiet uit te nemen. Van dat heb ik dient. Nee. Het is, je moet het, vind ik, Sabbatien, je moet het voortzetten. En de mogelijkheid die er nou komt. En de gezondheid die je ervoor krijgen. Zo wil ik het maar, ja. Vind je hem niet? Ja. Ja.